We waren al in Somalië, we waren op de Nederlandse Antillen en vandaag gaan we naar Colombia in de Bredase Wereldkeuken. De derde aflevering van dit zomerse programma bij Breda Nu. Komt vanuit ons in de wijk Geren-Zuid in Breda. En mijn gast is dit keer Naïs uit Colombia. Barranquilla. Ik weet de hoofdstad Bogota van Colombia, die weet ik wel zo ongeveer te liggen. Ja, voor ons is La Costa. Dat is een mooie stad en lekker te dansen. Dus aan de kust, hè? La Costa. Jij werkt hier als vrijwilligster. Ja, vrijwilligster. Want we zijn hier in het winkeltje van ons. Ja. En wat verkopen jullie hier zo allemaal? Wij kopen hier de tweedehands kleren. Mm-hmm. En ook schoenen. Ook tassen hier. Ja. Nou, de tassen maken hetzelfde. Maar dat is de tweedehands. Ja. Ik zie gewoon een bruidsjurk. Verkopen jullie ook? Verkopen ook. Maar, ja. En hoe komen jullie dan aan al die spullen? Ja, die komen voor veel mensen meegenomen hier, de kleren. Ja. En die werken. Pakken de kleren, het is vrij, want iemand komt hier met de kleren en dan wat wij gaan verkopen. Ja, ja, ja. En moet je dat dan eerst allemaal nog controleren, dat het schoon is of dat er geen spullen in zitten? Ja, we willen alles controleren als het goed is, geen plekje, zoiets. Maar en dan gaat de winkel verkopen. Ja. Zullen we die kant op gaan naar de keuken? Oh ja, natuurlijk. Ja, tot zo. We zijn er alweer. Het is gelukkig allemaal niet zo ver lopen, hè? Dat is mijn collega. Ja, Serafina, hè? Serafina Ibucana. Maar we hebben jullie allemaal mooie namen, hè? Naïs en Serafina. Ja. Ik heet maar gewoon Ad, twee letters en dan is het al voorbij. In Nederland, hè? En ik ben de verkoopster in die tweedehands winkel. Ja. Winkel. Ja, zijn we net eventjes geweest kijken. Ja, en ik heet jullie welkom. Mm. Goeiedag allemaal. En jij komt eigenlijk uit Burundi? Ik ben in Burundi geboren. Mm-hmm. Ja, en ik ben gegroeid en getrouwd geweest in Tanzania. Ja. Dus ik heb twee landen in Nederland, derde land. Ja. Dat woon ik fijn. En dus, hoe lang ben je al in Nederland? Ik ben ongeveer 29 jaar in Nederland. Ja. Altijd in Breda gewoond. En waarom Breda? Is dat een bewuste keuze? Eigenlijk wel, vind ik. Ja? Ik heb niks te krijgen in Breda. Nee? Ik voel thuis. Ja, je voelt je thuis hier? Ja, echt. Ik voel thuis. En waarom voel je je thuis hier? Omdat vanaf ik hier aankwam in 1986, ik was goed opgevangen, kinderen was blij, ik ook zelf tot nu toe. Ik kan niet krijgen. Alles perfect. Goed zo. Dat vinden we heel erg prettig om te horen. En jullie praten alle twee goed Nederlands. Ja, jullie zeggen van jezelf van, nou, zo goed Nederlands valt wel mee. Maar ik vind dat jullie alle twee heel goed Nederlands praten. Maar ja, dat mag natuurlijk ook wel, hè, na al die jaren. Ja, wij doen onze beste. Ja. Na moeilijkheid is de beste moeilijke taal voor ons. Ja. Want we hebben ook moedertalen, andere talen, zoals Frans, Engels. Accent blijven toch anders. Ik denk wel dat het heel erg belangrijk is dat mensen van uit het buitenland, hè, die hier in Nederland komen wonen, dat ze in ieder geval wel proberen om de Nederlandse taal te spreken, om erbij te horen. Hè? Want anders kun je ook niet verder. Nee, hè? Dat kan niet verder. Ik denk dat heel erg belangrijk is. Maar goed, jullie doen dat heel erg goed. We gaan, we hebben het daar net al over gehad, een Colombiaans gerechtje bereiden. Kun je eraan meehelpen? Ik kan helpen, want ik heb mijn collega Nagis uit Colombia heeft mij gevraagd als assistent. Mm. Want deze gerecht, ik weet niet veel van. Nee. Maar wat ik zie hier is alles bekend. Wat staat er allemaal hier? Kijk, dit is ronde fles, gehakt. Ja, en dit is kaas. En dit is tomaten, mm-hmm, uien, zout, cornflake. Rode peper, ja. Peperpoeder,
en komijn. Oké, okay. Ja. Dat de ingrediënten gaat hier in deze vlees. Oh ja, in het gehakt, hè? Gehakt vlees. Ja, ja, en ja. Het wordt dus een soort van pasteitje. Ja, ja? Empanadas. Panadas, ja. Jullie zeggen een pasteitje, maar ja. Voor ons maak alleen met dit. Ja, en dat is, wat is dat? Dit is een soort mel. Ja. Zo is het in Nederland, mel. Ja, ja. En met deze wat wij maken altijd empanadas. Ah, kijk eens aan. Niet met die andere, maar ik weet het niet waarom. Nee. Maar met deze voor ons is het beste. Wat moeten wij gaan doen? En jullie gaan voor mij maken snijden. Snijden. Zo, okay. Zo precies. En, ja, en wij moeten. Zal ik de tomaten? Moet dat zo klein? Zo kleintje. Zo kleintje. Ja. Spanning, jongens. En voorzichtig, ja, als het ding is. Want ik een paar collega's voor mij hebben zulke felle snijden. En oh. Ja? Ja? Dat is niet de bedoeling, natuurlijk. Hè? Nee. Ja, wij met maar we zijn niet speciaal, maar ja. We gaan proberen. En dan ga ik wel deze maken. Ja, maar alvast. Of maak deze. Kijk, hier is de hoe heet dit in Nederland? Arena. Hoe heet dat? Ik zou het niet weten. Ja, ik weet het ook niet, maar ik collega proberen. Nee, ja. Oké, wij maken deze als keer. Als kijkers weten hoe dat het heet, stuur het eventjes naar redactie@bredanu.nl. Ja. Ja, voor ons is in Spaans. Wij weten het in ieder geval. Voor ons in Spaans is harina. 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 En dit gaat een beetje zout. Ja, een beetje zout. Ja. Een beetje water, de aqua. Zo, een beetje zout. Niet zo veel, niet zo benen. En een klein beetje lauw water. Ja. Mijn hand is wassen, want het moet alles gewassen. Dit. En dan gaat het een klein beetje. En dan gaan we moeten met de hand. Met de hand, ja. Moeten, als je gaat echt die arena moeten maken, dit. Mm. En dan probeer niet in je hand te plakken. En dan maak je een hele goede. Kijken. Oh ja, ja, ik zie het. Ja. Zo. Heel want goed. Dat gaat het omhulsel vormen uiteindelijk. Ja, zo. Ja, ja, ja. Zo en precies. En die kan je beter ook. Hè? Ja, ik kan niet weer. Van haar. Met deze soms mensen duurde drie minuten wachten of twee minuten, maar ik nooit wachten. Ik wacht meteen. Jij meteen de empanada maken. Kijk, ja, zo. Het is niet zo mooi klein gesneden als dat. Ja, maakt niet uit, meneer. Maakt niet uit, onze best, hè? Ja. Weet nou, onze ja, dat is wel nou, dat is zo goed. Ja, dat is heel goed. Wauw. Ja, dankjewel, collega. Dankjewel, Nani. Zij maken het beter dan ik. Voor compliment, ik had het niet verwacht. Nee, zij maken het beter dan ik. Dat is zo goed. Want niet iedere vrouw die kan koken, dames. Of jongens. Dat is klaar. Dat is zo. Moet. Ja, dat is klaar. Dat is klaar. En dan het gehakt, ja, het vlees is al klaar? Het is klaar, dat is alleen voor de show, want jullie moeten mensen moeten maken dit. Ja. En deze moeten eerst dit in de pan, als hij gebruikt is. Ja. En dan komen de ingrediënten, alles ingrediënten gaat roeren. Ja. En dat is klaar. Ja. En daar is de olie. Olie, daar zit de olie voor empanada maken. Mm-hmm. Ik doe het altijd met deze olie. Ja. Want dit is geen reclame, maar voor mij is het lekker. Ja, dat is het beste voor dit. Ja, ja, ja. Ik ga door. Ja, Serafina, jij kunt er wel eventjes doorgaan en dan maar, aan tafel maar, of niet? Zij weten niet hoe makkelijk het is. Ik weet het nog niet. Oh, ze weten nog niet. Ja, ik ga nog even mee naar de zo. Je maakt het zo. Dat vind ik ook wel leuk. Ja, doe maar. Zo ongeveer. En dat gaat dan zo. Een beetje. Of had ik mijn handen? Ja, ja ik heb mijn handen net gewassen. Ja, ik heb ze net gewassen. En zo ga je. Dit is echt speciaal voor Colombia. Ja. Mijn moeder heeft voor mij. En dat gaat zo. En dan ga je een klein beetje vlees hier. Ja. Ik doe het altijd veel, maar mensen zijn niet zo. En die zo. En dan ga je zo maken. Kijken. Oh ja, dan ga je dat erin vouwen. Maar ik doe het niet zo. Nee. Voor mij is het mooiste zo. Ah ja, oh, dan dat is een mooi rondje. Oh ja. Oh, ja. Makkelijk, super. En dit is de vlees en dit is hetzelfde. Dat is voor ons is een andere manier. Ja. Want niet zo. Mag ik dat even? Dat vond ik wel leuk. Ja, natuurlijk. Zo hè? Ja. En dan deze erboven. Nee. Zo. Oh ja, en dan zo erboven. Pak dat is niet zo in de midden. Ja. Ja. En dan de plat drukken gewoon, hè? Ja, plakken.
Ga maar kijken. Oh, dat is mooi. Mooi, hè? Mooi. En dan pak ik een klein beetje kaas. Beetje kaas? Moet dat met de lepel doen? Maakt niet uit. Als je Johans is wassen, ja, mag je alles. Allemaal gewassen. Niet zoveel. Nee. Ik hou wel van kaas, hoor. Ja, ik kook, maar als je veel doet... Hollandse kaaskop, hè, dus... Als je veel doet, gaat... Ja, oh ja. De kaas. Ja. Dan zo vouwen, hè. Ik ga verder, Nadjes. Ooit is hier, hè. Ah, kan je niet. Zo, hè. Beetje, hè. Ja. Ja. Pa. Oh, maar dat is zo goed gedaan. Kijk, dit is echt prachtig. Ja, zo hoort. Nou, altijd Colombiaanse eten ziet er al lekker uit, hè? Ik sta hier inderdaad op de Grote Markt en we gaan eens even kijken of mensen in Breda weten waar Colombia ligt. Ergens? In Europa of in Amerika? Ik denk in Amerika. Waar ligt dat? Ja? Oh nee, hier. Ja, hier. Ja, dat is Afrika. Bijna goed. Waar ligt ze? Hier. Ja, wauw, in één keer goed. Is u ergens? Ja. Oké. Ik heb mijn leesbril om. Ja, dat is niet erg. Oh, Waar denk jij? Hier. Ja, hier. Heel goed. Ja, daar zo. Paarse? Ja. Waar zit je weg? Panama. Colombia is hier. Ja, helemaal goed. En blij mee. Dankjewel. Daar, schat. Waar? Daar. Links, rechts? Nee, waar het heel wit is. Waar het heel wit is van de kook. Deze. Nee, je hebt daar rechts van de Andes. Iets verder omhoog. Wacht. Omhoog. Ja, groene of gele? Nee, Peru had je net. Nee, iets rechts. Ja, daar. Deze? Groene? Wat goed. Is dat Venezuela? Nee, dat ligt daar rechts voor. Nee, Venezuela ligt aan de kust. Nee, dat is oranje is Venezuela. Echt niet? Wel, echt niet. Aruba ligt daarboven. De groene of de gele? De groene. Deze, hè? Ja. Super! Ja. Ja, dat blijft toch moeilijk, hè, om een land aan te wijzen op de grote wereldkaart. Zuid-Amerika, hè, Colombia. Zeg maar ter hoogte van het Panama-kanaal, om het eventjes simplistisch te zeggen. Nou. Ja, hè, ik zeg het heel simpel nu. Ja, maar dit is altijd tussen Venezuela en Colombia, waar ze met Panama weet is. Maar een beetje een beeld te vormen. Ja, exact. Jij bent nu al 32 jaar in Nederland. Lang, hè? Ja, nou ja, dat is eigenlijk al lang. En hoe ben je hier in Nederland terecht gekomen? Door mijn zuster. Mijn zuster was getrouwd met een Nederlandse man in Curaçao. Ja. Maar ze was ken in Barranquilla. Mm-hmm. Toen was zij een model in Barranquilla en ze was getrouwd. Ja. En toen was ze hier gekomen en ze zei, oké, mijn zuster en mij allemaal moeten hier komen. Ja. Weet u, het is makkelijk deze jaar. Ja. En door mijn zuster was hier, alle familie was hier gekomen. Ja, ja, en dat is, ik heb drie zusters hier, allemaal wonen in Amsterdam. Ja. En ja, ik was ook in Amsterdam. Mijn kinderen was daar geworden in Amsterdam. Je hebt eerst in Amsterdam gewoond? Ja. En hoe lang woon je nu inmiddels in Breda? 18 jaar. Ik ben 18 jaar hier in Breda. Ja, en waarom ben je dan naar Breda gekomen? Door mijn man. Ah. Dus van zijn werken, van de bedrijven, alles. Ze moeten hier. Het was moeilijk, hè, voor mij, dat Amsterdam-Breda. Oh, ja. Weet je, dus 18 jaar geleden. Ja. Maar nu is het mooi in Breda. Is jouw man ook Colombiaan of Nederlander? Nee. Hij is Nederlander. Was Nederland. Was Nederland. Ja, is 3 jaar overleden. Okay. Ja. Nou ja, 18 jaar in Breda. Ja. Hoe is het in Breda om als Colombiaanse te leven? Nou, ik eerlijk zeggen, dat voor mij is het altijd makkelijk. Ja? Ik ben nooit een vrouw van, ik mis mijn huis en dit in Colombia. Ik hou van mijn land, want ik maak recht. Alles Nederlands komen in mijn huis, altijd Zuid-Amerikaanse, Colombiaanse eten. En dat, nee, was het goed. Ja. In het begin was de taal voor mij is altijd moeilijk.
om te kijken. Ja. Toch nieuw, je praat niet zo goed. Ja, ja, ja. Ja, het is natuurlijk toch een heel ander land, hè? Nederland of Colombia. Ja, heel, heel anders. Ja. Heel anders. Maar ik hou van jullie mentaliteit. Ja? Ja. Hoezo onze mentaliteit? Omdat jullie maken allemaal recht, weet je? Jullie gaat recht, maar voor ons een beetje dromen. Hoe zeg je dat in Nederland? Een beetje Omheen praten? Ja, te veel. Ja. Maar ik pak het de beste van Nederland en de goede van Nederland. Oh ja, ja, ja. Dus, en dat de combinatie is the best of both worlds. Ja, is het goed. Op die wijze. Ja. Ze is nog steeds bezig in de keuken, begrijp ik. En hebben we nu echt een traditioneel Colombiaans gerechtje, zo dadelijk? Ja, in Colombia is er veel gerecht, maar ik praat alleen over mijn stad. Dat is Barranquilla. Ja, Barranquilla. Barranquilla. En in Barranquilla maken wij altijd arepa, empanadas. Mm-hmm. En jullie zeggen de pastetje, maar voor ons is empanada, wat we hebben net gedaan. Mm-hmm. En wij maken ook arroz con coco, rijst met coco. Rijst, ja. En de sancocho, dit is een beetje soep, hele dikke soep met alle soorten vlees. Dat is ook in de bandeja paisa. Hmm. En dat is ook van Bogotá allemaal. Voor Barranquilla is arroz con coco en empanadas. Maar eet je nou ook wel eens spruitjes en rode kool en zuurkool en boerenkool met worst? No, maar ik vind het zo heerlijk. Echt waar, ik lieg niet, maar ik vind het zo lekker. Ja. Ik vind het echt lekker die van jullie eten. Ja, ja, ja. Vroeger maken van mijn kinderen, maar ik ben echt gek voor eten. Echt waar, echt waar. Ja. Wat zijn nou zo'n beetje verdere tradities in Colombia? Nou, in mijn stad Barranquilla, wij hebben zoveel carnaval. Ook, carnaval. Dat carnaval. Is de Brazil en daar komt de Barranquilla. Ja, kijk eens Brazil. Aan. Ja. En dit is voor ons in Barranquilla is vallenato. Mm-hmm. Is een muziek vallenato met een accordeon. Ja. En die maken cumbia ook, weet je, van Shakira. Hebben Shakira, beetje. En dat, ze hebben een keertje gedaan of maken die Barranquilla dansen. Ja. En dat is onze traditie. Barranquilla is meer vallenato. En carnaval, dat is dezelfde periode als dat wij het hier in Kiedegat vieren. Ja, dat is het. Ik denk dat is de hele wereld. Ja, de hele wereld is dat een beetje gelijk. Het is een hele mooi carnaval in Barranquilla. Ja. En kijk, hier waaien we nog wel eens weg met carnaval. Hè. Afgelopen jaar ging de optocht hier ook niet door. Maar goed, daar is het over het algemeen genomen natuurlijk prachtig weer. Ja, maar ik weet het niet, want ik heb heel lang niet vieren met carnaval. Nee. Ik vier het nooit meer met carnaval. En dat is alleen zeggen, mijn stad, Barranquilla, maken wel vieren. Ga je nog wel eens terug naar Colombia? Soms, vroeger gaat het altijd naar Colombia, een keer in de jaar, twee keer in de jaar. Maar mijn moeder is overleden. Ja. En dat is 3 jaar en dat toch nieuw. Nee. Je moet wachten. Je mist je land of? Nee, ik mis het. Nee, echt waar. Maar als ik daar vakantie. Oh, mooi. Ja. Mooi. die zon, de alles. Nee, is mooi. Is mooi. Maar Nederland en Breda, dat is nu jouw thuis. Ja, dit is mijn thuis. Dat is zo raar. Ik was in Colombia 6 maanden, bleef met mijn moeder. Maar de laatste tijd, ik zeg nee, ik ben naar huis. Ik ben naar huis. Ja. Mijn moeder, je huis is. Nee, ik ben naar Nederland. Ik weet het niet waarom. Dat is, mijn kinderen zijn hier. Ja, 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 mijn familie, mijn zusters zijn hier en dat is anders. Ja. Dat is, ik begrijp dat het gerechtje, het pastijtje, ver klaar is. En ik hoop dat het klaar is. Ja. Bijna. Wat moeten we daarbij drinken? Kijk, in Colombia, normaal. Koffie natuurlijk. Koffie of chocolaat. Ja. Of een zoet met een mango of andere fruit. Ja. Dat in Colombia gaat men naar de strand, gaat lopen en dan gaat een kiosk. Ja, en dan maak je de empanada, ga je de empanadas. Zo met de hand eten en agua panela. Ja. Die zijn ook een soort limonade. Dat is agua panela, dat is traditie. Maar goed, wij krijgen er koffie bij, denk ik. Ja? Ja, tenminste, zo heb ik het begrepen. Dankjewel. Ik wil jou op een proef dit in de kaas. Dit is met kaas? Ja, en met vlees dat gaat ze. Ja, die vuur is niet zo. Omdat die empanada moet met het harde vuur. Ja. En dan gaat het snel. Hm.
En dat is, dat moet je gewoon met de hand eten, hè? Wij doen het altijd met de hand. Ja. Met de hand eten. En dit het is wel warm, zeg. Ja, dit is echt warm. Oh, dit is met vlees. Kijk. Oh ja. Oh, is met gehakt. En dit is ook met vlees. Ja, deze is ook met vlees. Ja. Ik heb vergeten dat die kan wel een beetje samba. Mm. En dat is zo lekker. Oh ja, ja. Ja, maar het smaakt nou ook goed hoor, moet ik zeggen. Wat vind je? Ja, lekker. Als je touw maakt van de Nederlandse mensen, alles op. Ja, geloof ik. Alles op. De Nederlandse mensen vinden mijn panade lekker. Ja. En ik hoop dat... Het smaakt uitstekend. En misschien is het wel handig als we dat ook op Facebook zetten, dat gerechtje. Hè? Hoe dat je daar zoiets maakt, de ingrediënten en zo allemaal. Ja, hè? Zullen we dat doen? Ja, natuurlijk. Dat lijkt me wel leuk. Ja, dat is... Zeg, ik wil je hartelijk bedanken. Nou, jullie zijn om die kruid een beetje... Ik kan niet zo slapen. Ik zeg, oh, mijn Nederlands is niet goed. Oh, je had niet goed geslapen van deze avond. Ja, maar mijn Nederlands is echt slecht. Ja. Je bent zo lang hier. Dat is niet waar, dat heb ik er al een paar keer... Zijn ze al... Fles. Ja, dit is even, heerlijk. En we krijgen er zo dadelijk nog eentje met kaas dan, hè? Maar goed, die... Kaas, maar jullie willen allemaal empanada. Als ze klaar zijn, dan... kaas komt er nog eventjes bij, Serafina. Heb ik een smaak? Ja, nou ja, ik heb nu niet zoveel op, maar ik ga ze dadelijk op mijn gemak opeten. Ja. Maar uitstekend gedaan. Maar dankjewel. En ook bedankt natuurlijk voor de medewerking. En jullie ook, cameraman. En dan zijn we er over een paar weken zijn we er weer. En dan hebben we gasten uit Mexico. En dan gaan we... Dat is mooi. Ja, burritos. Lekker, hè? Volgens mij is het lekker. Ik heb het geprobeerd. Het is zo lekker.